Hallo, ik ben Ralf de Gamer en dit is GTA 5 Online, deel 2. En vandaag gaan wij dus gewoon... Ik heb dus iemand gevonden die dus mij wil helpen. Maar ik weet niet wat voor taal hij spreekt of zo. Ik weet niks van hem, maar hij weet ook niks van mij, dus dat is prima. Dus we gaan weer vandaag gewoon allemaal random shit doen in GTA 5. Maar ik weet nog niet waar hij is. Oké, hij staat nu hier. Oké, want hij gaat dan zo via de weg, gaat hij zo mij ophalen. Maar ja, ik loop wel rustig naar hem toe. Omdat het dan niet zo lang duurt. Maar ik ga dus overvallen vandaag, een beetje wapens kopen en zo. En ik heb ook een huis gekocht voor $87.000, twee auto's, garage. En ja, dat is het wel. Ik wacht nu alleen nog. Oké, daar komt hij aan. Oké, hij komt steeds dichterbij. Kijk daar. Wat heet hij nou? Kieuw. Hey man. Kijk, daar is deze man. Deze man is chill. Oké, ik ga even mijn geld op de bank zetten. Ik heb nu net iets over de $8.000. Oké, ik ga even wat eten hoor. Ik ben even uit, want het is echt super hard. Oké, ik ga even wat eten. In GTA 5. En dan nog wel. Hoe mensen hier kunnen zien, hè? Ik zou hier niks door kunnen zien. Maar ja, misschien zit hij ook niet zelf in de first person. Hij rijdt wel heel hard. Oké, nu mocht hij wel weer aan. Oké, maar we gaan dus vandaag even naar het vliegveld. En dan gaan we daar even een vliegtuig pakken. En dan gaan we op een helikopter. En dan gaan we dus even mijn auto ophalen. Kijk, want ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar mijn auto die staat hier geparkeerd. Al een hele lange tijd, iets van een half uur, bijna een uur nu al bijna. Die staat dus hier. En hier staat een winkel, dus die kunnen we dan gelijk overvallen. En dan gaan we dus hier bij het vliegveld gaan we een helikopter of een vliegtuigje ophalen. En dan gaan we dus hierheen. En dan gaan we dus overvallen met mijn auto. Santos.
Maar we moeten dus eerst even wat kogels kopen, want ik heb echt niks. Ik heb, de politie heeft al mijn YouTube money kogels afgepakt. Dus dat is wel vervelend, want hij heeft dus al mijn YouTube money kogels afgepakt. Oké, nice. Er staat hier dus een heli. Oké. Oké, we gaan nu dus even hier naartoe. Of nee, eerst even naar zo'n ammunition. Fucking Prius. Okay. Okay, even kijken. Oh ja, dat kan natuurlijk niet. Oké, ik ga weer even in het vliegtuig en dan wacht ik wel af op hem. Oké, we gaan nu dus even... naar mijn auto hier. En dan gaan we dus overvallen. Oh, kut. Oh nee, doei. Fuck this shit dan, man. Kom mee, gast. We gaan even een auto regelen. Even een auto. Oké, ik heb hier een auto. Het is niet de mooiste, ik weet het. Oh, hij heeft even een auto geregeld. Hé, even een auto. Jezus Christus, man. Hij is echt een rijke tata. Waaah, gelijk het liedje. I woke up in a noble guy. Oké, we gaan nu dus hier naartoe. Naar mijn auto. Maar hij kan ook wel rijden in mijn auto. Maar ja, op zich kan hij ook wel rijden in mijn auto. Want hij is ook best wel goed in rijden. Nou ja.
Dit wordt dus lekker een extra lang wiel. Oh, die man die gaat even offroaden. Ja, dat gaat makkelijk met zijn auto. Dus dan... Oké, maar sowieso wel even één ding. Hoe heet jij? Oké. Zo. Oké, dus ik zit dus in een party met hem. Oh ja, kijk, hier is mijn auto. Jongen. Oh, kut. Oké, wacht even, even mijn... Why, hello. Oh, hello. Hello there. Oh, wat de... Ik deed niks! Ja, oké, fuck dat. Ik ga met zijn auto. Oh, kill. Oké. Dus even snel weg hier. Oh, wat de fuck moet hij? Oké, we gaan weer even terug. Ik haal later wel die auto op van mij. Oh ja, het is toch zo'n goede off-road voor je auto. Dus ik kan makkelijk wel hierop. Oh, hij heeft echt wat betaald of zo. Oké, nu kan ik even mijn auto ophalen. Ik zit nu namelijk in zijn auto, even voor de duidelijkheid, dit is niet mijn auto. Hoe de fuck kom ik hieruit? Wacht even.
Oké, dit is dus mijn auto. Maar ik parkeer hem even wat beter, zo. What the fuck doet hij? Hallo friend. Hallo. Oké. Okay. Even. This is not a parking garage. Wat? Okay, there it is. I know the drill, okay? Calm down. I'm doing my best. Schiet dan op, ho. Oh my god. Oh no. Zo, even geld pakken. Fuck this shit allemaal. Waar is hij? Q. Oh, daar is hij. Sorry, ik snapte dat even niet. What the fuck gebeurde er? Oké, dat snapte ik even niet. Hoe kon ik doodgaan? Ah, dat doen we. Oké, daar is die. Hij is daar. Kiel, kom mee, we gaan hier weg. Kiel, kom, in het vliegtuig. Oké, kom. Nee, kijk uit, kijk. Oké, nu gaat het goed. Oké, we hadden later wel gewoon mijn auto. Oké, hij heeft weer betaald. Oh my god. Deze man, hè. Oké, ik zeg even zo dat hij nu het vliegtuig bestuurt. Oké, hij bestuurt dus even het vliegtuig en dan overval ik hem. Ga dan. Jawel, ik kan altijd zien. Insurance.
Ja, dat heb je zeker nodig. Oh, wat de hel. Hij komt weer... Oh. Hij komt weer even aan met een auto. Oké, ik zet even een waypoint aan mijn auto. Dan mag hij in zijn auto, dan ga ik even mijn auto pimpen. Want mijn auto is nog ongetuned. Maar kijk zijn auto dan, hoe mooi. Wow, ook die binnenkant. Zo cool. Ik wist niet eens dat je dat kon doen. Een duimpje omhoog voor deze man. Ah, oh, die fucking deur is eruit. What the fuck doet hij? Hey, you like the new car? I have an opportunity you may be interested in. I have a list of vehicles that my contacts would like to get a hold of. You find the cars and bring them to me at the docks, and I will make it worth your while. I'll text you the details. Okay. Oké. Deze man is echt chill. Maar we gaan dus nog lekker verder. Want dit wordt een extra lange aflevering. Als een bumper.